Hier til ik verkeerd en heb ik geen werkschoenen aan. Om goed te tillen ga je door de knieën en met de rechte rug omhoog. Ook zijn werkschoenen belangrijk die ik in het filmpje niet aan had. Dus hierin trek ik ze even aan, omdat het in het werkveld dierverzorging ook voorkomt. In de werkschoenen zitten stalen neuzen en de stalen onderkant. En hier doe ik even nogmaals goed tillen. En ik zet de krat weer goed neer.